Ja. Dan kan we op de telefoon kijken weer. Als we naar Amerika gaan, moet mama en papa ook al gaan vullen. Oh, dat is wel 9 uur. Nee, ook nee. Ja, natuurlijk wel. Maar hij heeft veel grotere stoel. Nee, echt geen grapje. Cabin crew, prepare for departure. Ja, voor het personeel. We gaan opstijgen. Ja. Best kans dat we gelijk doorgaan. Maar... Ja. Hoe gaat hij hard? Ja, wat gaat hij nou? We zien nergens de gebouw niet. We zijn Nou, we gaan gelijk. Ja, Poen, daar gaat hij. Gewoon een snoepje in de mond.
de vleugel naar achter was hoor. Is het ons huis? Nee, dat is weg. Ik zie wel een rivier. Wat? Een riviertje. Niks. Nee. Dan gaan we steeds schrijven. Dat moet echt wel even hoog gaan. Meine Damen und Herren, Sie reichen mit Sicherheit bitten wir Sie, die Anschaltzeichen zu beachten und Ihre Unterbrechung des Gesamtbuchs geschlossen zu halten. Wir müssen was ändern, dass das Tor in den Fahrschlag und dem Dampfzeug nicht gestanden ist. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, we can ask you to see the power and of the assembly operational device. Ons nog uit. Like a reminder that one is not permitted to see the responsibility of the aircraft. Thank you. Uit. Er is sneeuw. Dat moeten ze doen. Er is sneeuw. Ja.